gekookt water en kokend water. Verveelde kinderen en vervelende kinderen. Hallo allemaal, Dutchies to be. Welkom bij deze laatste video van 2022. Vandaag gaan we kijken naar adjectieven. En dat zijn ook bijvoeglijke naamwoorden. Ja, die gemaakt zijn op basis van een werkwoord. En dat kan op basis van het voltooid deelwoord, ook wel participium genoemd. Of op basis van de infinitief, het hele werkwoord, plus een day. Dit is nu al de derde video waarin we kijken naar adjectieven gemaakt op basis van een ander woord. We noemen dit afleidingen. We hebben namelijk in 2 eerdere video's, deze 2, gekeken naar afgeleide werkwoorden met een achtervoegsel, namelijk baar en luk en ich of ug en is. En dit is de derde video en nu dus op basis van een werkwoord. En net zoals deze 2 andere video's hoort deze video van vandaag dan ook bij de Dutch for Higher Intermediate Scores bij les 2. Dus als je meer wilt oefenen en als je van A2 naar B1 plus niveau wilt gaan, check dan mijn cursus en de link staat in de beschrijving. En dan gaan we nu in deze video kijken naar adjectieven gemaakt op basis van een voltooid deelwoord en op basis van infinitief plus day. En wat ook het betekenisverschil is. Oké, laten we kijken eerst naar adjectieven gemaakt op basis van een voltooid deelwoord. Nou, wanneer gebruik je in het Nederlands een voltooid deelwoord? Dat is 1 in de voltooide tijd. Bijvoorbeeld, mijn vriend heeft een eitje voor mij gebakken. Ja, dus gebakken is het voltooid deelwoord van bakken. Mijn vriend heeft een eitje voor mij gebakken. Een voltooid deelwoord kun je ook gebruiken in passieve zinnen. In de leidende vorm. Dan kunnen we van deze zin, mijn vriend heeft een eitje voor mij gebakken, een passieve zin maken met het eitje is gebakken door mijn vriend. Of het eitje is door mijn vriend gebakken. Dit is een passieve zin en we gebruiken dus weer een voltooid deelwoord gebakken. Als je meer wilt leren over passieve zinnen, als je dat nog niet goed weet, kijk dan deze video. Want daar ga ik nu verder niet op in. Als we de zin het eitje is gebakken nemen, dan kan dit dus passief zijn. Het eitje is gebakken door mijn vriend. Maar hier zou het ook een bijvoeglijk naamwoord kunnen zijn, wat iets zegt over de staat, de toestand van het eitje. Het eitje is niet rauw, nee, het eitje is gebakken. Ja, het lekkere gebakken eitje. Maar Kim, je hebt net gebakken als bijvoeglijk naamwoord voor eitje gezet. Waarom krijgt het geen extra e? Dat is een supergoeie vraag. Ja, een adjectief krijgt bijna altijd een e als het voor het zelfstandig naamwoord staat, tenzij het een indefiniet of onbepaald het woord is. Als je daar meer over wilt leren, kijk deze video. Maar de uitzondering is dat als je een voltooid deelwoord gebruikt dat eindigt op en, zoals hier gebakken, dan krijg je nooit een extra e. Maar als we van een werkwoord als koken, wat een regelmatig werkwoord is, als we daar het voltooid deelwoord van maken, dat is gekookt, dus het eitje is gekookt, dan krijg je wel het gekookte eitje. Ja, dan krijg je dus wel een e. Dus bij regelmatige werkwoorden, als het voltooid deelwoord dus eindigt op een d of t, dan voeg je wel een extra e toe. Dus het gekookte eitje. En we zagen ook in de intro het gekookte water. Of de verveelde kinderen. Want van het werkwoord vervelen is verveeld het voltooid deelwoord. Dus het eindigt op een d. De verveelde
kinderen. Dus dit is de basis voor hoe je zo'n bijvoeglijk naamwoord maakt. De betekenis van dit soort bijvoeglijke naamwoorden geeft ook altijd aan dat een actie al voltooid is of legt nadruk op dat iets een passieve toestand heeft. Zoals bij het gebakken eitje. Het laat zien dat het al voltooid is, het is al klaar en het is ook passief. Het eitje heeft niet zichzelf gebakken, het is gebakken door iemand anders. De kinderen zijn verveeld, de verveelde kinderen, dat is ook passief. Andere voorbeelden zijn, die man heeft een gebroken hart. Ja, zijn hart is gebroken. Dat is ook passief eigenlijk. Het is gebroken door iemand anders. Of heb jij veel kosten gemaakt? Dit is een voltooide zin. Dan kun je jouw gemaakte kosten declareren bij de baas. Dus de gemaakte kosten zijn de kosten die zijn gemaakt. Dus dit is ook voltooid. Ja, dus dit soort adjectieven geven aan dat iets voltooid is of passief is. Dit is anders bij adjectieven gemaakt op basis van infinitief plus d. Die geven namelijk een actieve staat aan. En daar gaan we nu naar kijken. Nou, eerst het procedé en die is heel simpel. Je neemt de infinitief, het hele werkwoord, en je voegt er een d aan toe. En als je het dan voor het zelfstandig naamwoord zet, dan krijg je ook vaak een extra e. Bijvoorbeeld, mensen zijn denkende wezens. Denken plus d plus e. Mensen zijn denkende wezens. Kurkuma schijnt een helende werking te hebben. Helen plus d plus e. Helende werking. En kijk uit voor het kokende water. Ja, koken plus d plus e. Kijk uit voor het kokende water. En je krijgt dan natuurlijk geen e, zoals bij normale adjectieven, als je het voor een onbepaald of indefiniet het woord zet, zoals dit is kokend water. Of als je de adjectief aan het eind van een zin zet, wat ben jij vandaag toch vervelend. En zoals je hier kunt zien in de zinnen, geeft het bijvoeglijk naamwoord steeds een actieve staat aan. Dus mensen zijn denkende wezens. Zij denken actief. Kurkuma heeft een helende werking. Het heelt jou. Ja, en we zagen hier dus ook weer voorbeelden met koken en vervelen. Ja, dus met koken. Je hebt gekookt water en je hebt kokend water. Een voorbeeld met gekookt water is: auw, ik heb gekookt water over mij heen gekregen. Dus het kookt nu niet meer, maar het is wel nog heet. En ik heb het over me heen gekregen. Dat doet pijn. Of met kokend, kijk uit voor het kokende water. Dat is water dat nu op het vuur staat en nu aan het koken is. En 100 graden is. Dus kokend is hier actief en gekookt is voltooid. Dan met verveeld en vervelend. De kinderen zijn verveeld. Ja, ze weten niet wat ze moeten doen. Dus verveeld hier is het voltooid deelwoord en het is ook meer passief. Ze zijn passief, ze zijn verveeld, ze weten niet wat ze moeten doen. Maar met vervelend, de kinderen zijn vervelend, ze werken echt op mijn zenuwen. Ja, dus ze zijn actief, mij aan het vervelen. Ze zijn echt vervelend. Nou, dit waren de voorbeelden. En er staan nog veel meer voorbeelden in mijn Dutch for Higher Intermediate Scores. En ik heb daarin ook flashcards opgenomen van veel gebruikte bijvoeglijke naamwoorden op basis van dit soort werkwoorden. Nu nog een beetje huiswerk voor hier. Ik geef jullie 4 zinnen en 2 werkwoorden. In 2 zinnen gebruik je het werkwoord vallen, maar 1 keer als voltooid deelwoord en 1 keer als infinitief plus d of de. En in 2 zinnen gebruik je luisteren. Hetzelfde, 1 keer als voltooid deelwoord en 1 keer als infinitief plus d of de. Zin 1 is: wauw, kijk eens naar al die mooie streepje sterren.
Ja, hier mag je vallen invullen. Maar welke? Gevallen of vallende? Nummer 2. Lucifer is een streepje engel. Is dat vallende of gevallen? Nummer 3. Gaat het wel goed met je? Als je wilt, kan ik je wel een streepje oor bieden. Is dat luisterend of geluisterd? En de laatste, nummer 4. Weet jij wat het meest streepje liedje op Spotify is? Is dat luisterende of geluisterde? Nou, laat het me weten in de reacties wat de 4 antwoorden zijn. En als je deze video interessant vond, leuk vond of informatief vond, geef het alsjeblieft een like. Zo help je mij te groeien hier op YouTube. Ook als je reageert trouwens en of als je mijn video deelt met anderen die Nederlands leren. Verder wens ik jullie allemaal weer een heel mooie dag. En trouwens ook hele mooie feestdagen. Ja, super fijne kerst. Een heel mooi oud en nieuw. Ik zie jullie in 2023 met weer allemaal nieuwe video's. Ja, dus tot dan. Doei!